Yes, man. Even in haar rust. En we lukken even vastane. Goedemiddag vanuit ons geliefd district Suriname, Coroni. En Edmund Rietveld is nu weer bezig met zijn tweede aflevering. Er zijn zoveel afleveringen, maar het tweede one van mij luidt als volgt. Ja man, het is nu bijkans 4:05 in de middag. Vandaag is vrijdag. Zaterdag, zondag, maandag, dinsdag. Over 4 dagen, dood op 50 jaar. Je tanga je ma ete. Je pa je euro's vrij. Je pa je appartement vrij te keep big up. If je tanga ma te keep big up ook toe. Van heel laat toe. Maar wel sani. Je tanga ma. Dat je ma over je pensioen. Nom go eraan. Dat je money pa je. Dat je zorga vrouw. PD. Want agi onderdag. En nou agi nooit. Maar wens van of asana lekker. Het is bijkans 4:10 in de middag. En we bar alles manchut odi vanuit Coroni Suriname. Helemaal in België. Helemaal in Amersfoort. Helemaal in Tilburg. Rotterdam. Karkong, alle den passief Holland, a grens voor Duitsland naar Holland, we bar alle den man voor dat pe. Une karning, dus we kishing, want de man furu, dat hij begin karning, de vergeet wat maning, dan moet je dat in elkaar minen, nee, une karning, we bar alles man vanuit Holland passie. Maar als aan die tek me jongen, mi kopa wa giluku ja som hier in de spa jongen. Hij is stoppen aan het team, je want team. Alles zijn fijn en lekker toch? Ja, chimoni dan. Hij is zo bij. Chimoni, we zullen geen biggie money. Alles maar bij. Ja, toch bij was aan spontaan. Hij te kokosolie. We zitten netjes. Die omgerekend. Dus nu de omgerekend in een money van vrouws amigo. Wa migi baksis, migi. A baksis samgi moest de tubarki mi bij baksis. Tubarki SRD baksis. Ja toch, saka. 10 kolo gide 5 kolo. Gide enkara. Tubarki SRD mi poti namoni. Ja, dus zo zie je mensen. If je poti honing aan mi oseri, ik kookos olie oseri. Mi ser IT batra no de IT batra so wam. En daar aangekoppeld, ik heb ook toe trasanse play. Mi se mi sto sande bij, sabi toch? Is maar bij zeker. We moeten er daar in. Hij heeft zo vast 5 barkie. We nog maar klagen gieden, de bij vrij, omdat het product lekker. Als het dan lekker. Dan lekker. Maar bij mij vast je dus nodig boy me man. Mensen blijven jullie afgestemd hoor. Allah heeft goed door Robin. Vergeet ze. Ja. Hoe was die olijfpanik? Oh yes, Desmond Tutu. Ik heb maar een pindakoek. Ja man. 100. Tamarana, Satra. We maken vers van gezonde monde. Ja toch. Men ser gewoon uit. Wins monde maar bij toch meer conceren. Ons maar nog geen. Dus monde. Ben chic dat ik flow samen met monde me no aptum si voorladen moro maar laden biggie. Maar omdat we een bus komen bij dus maar tek voorladen. Dus maar bij een behoorlijk aantal sanami. Maar olie is sowieso de man van mijn olie. Zo sani sowieso. We kan baratra orga voor. Dat ai, mevrouw tante dat ai. Als sinds sani ja toch pap. De komende week dat we maken vers nieuw laden. Vanavond wel we maken kokoskoek. Tamarinde bal, ja, 100. Mijn live onderbreekt daar net. Nu was dat naar reden daarvoor.
Oké, geen probleem, niks aan de hand. Maar a live is eigenlijk. Zeg dat ik go live bakka. Nou, Siki Bigs, Luko. Is het al ook? Mi waka kop me ede goed, mi waka kop me ede goed, abe kan pretty goed panja hechtingen. Maar als kind is het toch, na leri ba. If you know ya sikere patu, you know wat ik kan uit het vel. Want verder dat if you me kwa sikere patu, geloof me hier is ki o kras yo kis bimba. Mami na buskondres, mama sama kanenge, moksi koron mami tranga apart. Ik kan sorry misschien en kapu sama ba misschien. Ik kan sorry den kapu sama ba misschien go. Ik kan sorry alasani. Om en kapu. Mina sama kamoksi koron mami tranga apart. Maar san say do last no lobe. No lobe. You na street media, je claim en no. Of correctie. You na NDP, Sikibix NDP, mi lobby val, mi lobby wat young boys say come up. Want zij make moeite winst van of te mi kan foto contact mi na Western Union, manga je miti. Af en toe me wissela you, if you know de me wissela den traman. Om de man zo op wan happening 21 van mundisi. Kan je mode ina olo, maar mi negin de olo dat mi op olo pe gongskote sutu en zo, omdat ik gongskote sutu, mi na karabe mi wan harang afval. Dus brunsis ten, atraman fi dat pe say wissel ook toe. Mi no denk mo de bay. Mi sim de uno sa takami, mo de full apart wan. Mi de olo dat het ook man, te mi kont ook man. Ni wan gong is utal ook dus bam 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 bam. Mi lop de santi wel maar op zichzelf mi se defi. Mi kies hem wito wa mi e har moro bigi wa ponto karabe na fal an aka. I kies even de sat mi hari. Maar if korni kon protesteren assemblee, vis assemblee, kabinet dat Sikibix dem kon me kushi. Meneer bedreig hier, met tegen jou aan kon. If koroni kon protesteer na assemblee, na Jenny Simons, dat hem kon leki wa jagugwe. Asen, nee, we maken voorlopig geen asen brambi, want als gaas even alleen gestoofde maken we nu. Ja. Power, ja. Is dat het ook? If koroni, de root boy, zei Fira Quincy. If we jumpen in een bus, het takes 26 man. Door choking kon 35 man. Door het kabinet voor president. Door actie Akimbo tot hier in Ritsvel. Koron Kobi. Door tak wakti mek de wakti even mee kon. Dat doe ik hier aan Koyagu Unu Gwe. We hebben bedreigd hier Sikibix. Maar ik zeg maar wat. If de rootboy heeft corona taki, hey. We spouwen best go kabinet voor president, Jenny Simons. Unu president. En nou presidente, want dat een vrouw. Want boem voor we pleideskunde. Want president nou een man, maar presidente nou een vrouw. Hoe kan unu presidente? De baas chef staf voor kabinet presidente. Akimbo to rit verlang kobi da vesi. Retje, wacht even, me kon. Sikibix de kakadorosi ikare kontaki me kugwe ja vrouw ruimte. De Josjefa kronto wat regwin kronto bere. Ja mi brada, bepalen san in om do. En nu die chafayelity, de plega de je vrouw si. No, you know what I'm doing. Omdat hij, if I go bongi you, da bongi you. Maar if I go bongi saranang, da bongi alasma. Faya le karakter bij, so umasma. In plaats van ben gosnapa den sei, de i nom do as of one unolobis kapu tigris kapu krosi. I ben tijden gewoon taki wakti. We lukken heeft Jenny Simons ontvangen. Dat al leuk. Dat was je toch naast hun lik vrouw. Dat kan je op de meka voor lief eetapu. Dus ik heb swings van een va. Is dat beter? Hoe naam next year maar. Ik neem je kwaliteit aanzien voor Asandido. En lukken. Check je status tak in de volgers je saka. Je saka moro. Je bent op duizenden volgers. Je moet je saka moro in Asandido handelen ze doen. Je no bem go do asanati nanga dens mana umas mana lekra. Te yup chingwa corona dinge take care of them. Telek denka o so that you lucky panga may take care of them. Maar te pot das corona you wagi of Lexus of een sang. De gwa schoolbus. Dan na juffrouw it take care of them.
Je bent doen nooit. En die vira hit nou. Dat je play contact nou, leki wat voorroepingi, Simon Sosituko. No. Flauwekul, je doet ba. Je doet ba. Wat speciaal big op de street media, Baita, King Nano, Eli Sangayong, Bas Bota, Mangal, Sumamoro, hoe heb je Sumamoro? Maar belangrijk, de man Santin street media, de man Sabi, alhoewel ik ben ver van hun, de vergeet me niet, maar toch om nego life ik kost ding. Ik ben ver van hun, de vergeet me niet. Maar dan komt niet drive kost ding. Meneer drive-by shoot ding. Ik ben welkom altijd in hun midden. Zolang ik door voor dat bij mij belt de man van ik, rit je daar voor toe. Dat ere Elino, rit je je tang. A man is zo snel je emotan. Oké, dat met daar voor toe. Want street media taki, a langa de no ben shimi, mi tang. Misribanga de man. De man pot min de osso sribi. De man tak te doen ne poti en no enkri hotel sribi. Im sribanga unwant jou brada. Dat is hoe gebeurd. Danga dada, a man of mi dada, we kwam chinklep gewoon. Wins van of haar. Maar sans say doe ze kibiks, rectificeer hem. Je doet een model aan Nederoko. Je know wat kan een vakbond. You ano aanspreekpunt voor street media. You ano persoon sa street media wees aan voor tak namens ding. Of a orga. En daarom ik die Gerald Harderwijk actie you dat ik go dat pelek persoon of ik go dat pelek street media. Ik heb maar die antwoord op een vraag. Je bent binnen. Sikibrile, je belai money. OPIK Center, belai money. Boutesse, rijkste man van het Caribisch gebied. If je wou zeggen aan Jari, want toen je wagi. Defie gewoon, Libis, maar defie gewoon. Vandaag ben je het en morgen ben je wijlen. De gewoon. Je wissel money, de gewoon. Tamarij kan de gewoon. De kwa leegloper toe. No go make this machine wan fasi insa ino de wat asmaye roko ji ook toe. Ano you cash mon asmaye roko ji ook toe. En die pig you money inderdaad voor push go bij. Maar no go denk dat je bolide kisma. Mitaki ba te koroni snap dape. De koroni kon dape nang een gang. Onder lenen fresh velan kobi. De kon. Plele ke ya weg. Da yoshi. Van Mushega Parijs. Je kon taki. De leerkracht naar vanuit een bepaalde hoek, die worden gestimuleerd. Loko, de leerkracht no kon protesteren, den kon die maar petitie in voor je Simons gehoor en takanga ding. En dat gebeurt ook wel. Is dat wel mijn organisatie takanga je Simons voor dat doen, nauwelijks wajari? Is dat wel mijn organisatie takanga Rusland VP, dat doen, nauwelijks 6 Simon? Dus je noemt kon play woordvoerder in next, sang if sanode in Sranang. Jum dawan si gewoon. No je Skibix NDP. Tak no Skibix street media no. Dat team taki. Je no demori police revi. Geen probleem, geen vuiltje aan de lucht. Ik takik bemangen na niks, maar de manier van aanpak. Wat kon maar like you effi konten mensen in de anders. In de Fernandes. Nog jak des maar dat dem guascoro. Dan staan toch in de 5 jaar. Niet man. Het was wel erg deur. En nu je zoekt praten goed. Maar als er dat die dekbaar is maat. Je moet dat je saka involgers toch. Accessie brano piqué. Akorumbo is aan gebora para. Access aan teken. Om mijn volgers. Alassi in den sansago do ook toe. Don sani. Was niet voor het veloosroto er, want meneer verdraagt mosroto. Maar nog tegen is maf me, keske sanite de go na politie suku hulp. Masroto. Takikba. Ide me wa kanga brownie, anga gloks. Wat dan mi ma papa akanga mi fall boy. Dus Sami wan tegen is kibix.
Wil ko live fitra de manting itak alapi de dange psimbrada mino wan de mi wan danga mi psimbrada we temi da presim danga mi bigi brada akafal a karabijn mi ne bedreigi teida yu presi wan dange psimbrada wan gloks wan damas brownie we tereche de ne presi e wan dange bigi agra e bigi brada full agra brownie no akafal karabijn mitrailleur LC e kasanti ne shusking sao ye nya krontoli we kobro ne fo po bigi I denk wa sibi mum ching wa gangster inu model ma uno an sroto moro we take a rustuk ma mi no loba model sa ye klare if you know this street media moro go live if you an gangster takino de moro dagba go live takino de moro dagba do sabi dagba tok da qu'est-ce sanere mi man wo bo ende wan klanti kami ma im sabi station en im sabi herdi ye shima foto herdi mi da foto in buurti e sabi nebo de him lobby ma i me kwa me stop en suku fa yo crime anomi sak ayusa doi